Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Vernon Romley vandaag vrij is gelaten met enkelband. Hij zat lange tijd vast op verdenking van moord in 2014 op een eigenaar van een Chinese supermarkt. Er is lang voor zijn vervroegde vrijlating gestreden. Onder meer door het advocatenkoppel Knoops, die zeggen dat hij onschuldig was. Er is opnieuw onderzoek gedaan en wat de situatie nu is dat Romley met een enkelband naar huis mag. Maar hij is nog wel in afwachting van een beslissing van het Hof. Maar volgens zijn advocaten, in Nederland dus het echtpaar Knoops, maar hier Marije Vaders, is er geen enkele reden om hem überhaupt vast te houden. En zou hij niet degene zijn geweest die de schoten heeft gelost op 20 december 2014. Er is opnieuw onderzoek gedaan, zoals ik zei, naar de beelden, naar de persoon die de schoten heeft geleverd, naar het haar dat hij heeft. Hij heeft heel veel rastenhaar, de lengte, de gezichtsuitdrukking en dergelijke. Dat heeft er allemaal toe geleid dat hij voorlopig nu met een enkelband naar huis mag en in afwachting is of hij volledig vrijgesproken wordt van de moord. Bijna 112.000 stemgerechtigden op Curaçao. Dat kwam naar voren bij de sluiting van de verkiezingslijsten. Iedereen die tot vlak voor kerst ingeschreven was, die mag stemmen op 21 maart 2025. En het gaat in totaal om 111.932 burgers. En er zijn verder nog een paar andere speciale dagen waar we rekening mee moeten houden. Op 23 januari is de dag waarop de kandidatenlijsten worden ingediend. Dat gebeurt altijd met veel kleuren, gezelligheid, drukte. Op 1 en 2 februari zijn de pre-verkiezingsdagen, waarbij partijen zonder vertegenwoordiging in het parlement hun lijsten kunnen indienen. En er zijn ook nog activiteiten op 7 februari, dan worden de lijsten definitief goedgekeurd. 13 februari is de dag waarop de nummers en kleuren van de partijen worden bepaald. En op 21 maart zijn er verkiezingen. Er zijn 107 stemlokalen beschikbaar, waarvan 1 in de SDKK-gevangenis. En het is maar dat u het weet, op de verkiezingsdag zullen er 1500 personen werkzaam zijn die zorgen dat de verkiezingen vrij en transparant kunnen plaatsvinden. Toeriste van 82 is omgekomen op Sint Maarten. Treurig bericht, vanochtend bevestigd door de politie op Sint Maarten. Er is een 82-jarige vrouw omgekomen op de Dr. A.C. Watty Cruise and Cargo Facilities. Ze was met een cruiseschip naar Sint Maarten gegaan. Ze werd met een elektrische rolstoel in het cruiseschip teruggehesen en toen is er wat misgegaan. Blijkt dat een defect in de elektrische rolstoel van het slachtoffer heeft bijgedragen aan haar val in het water. Ondanks de inspanningen van medische hulpverleners om spoedeisende reanimatie toe te passen, is het slachtoffer helaas ter plaatse overleden. Er wordt nog onderzocht wat er precies fout is gegaan. Tiomali Martens moet orde brengen in Fundación Marche. Dat schrijft de Extra vandaag. Ondanks het negatieve advies van de Raad van Toezicht, SBTNO, heeft de regering toch met geldige argumenten besloten om Tiomali Martens aan te stellen als financieel expert binnen de stichting Marche. Dit besluit is genomen om orde op zaken te stellen binnen de stichting, die momenteel volgens minister Cooper in een chaos verkeert. Omdat Martens al functies in 4 andere raden van commissarissen bekleedt, werd door het SBTNO gezegd dat dat indruist tegen de principes van goed bestuur. Maar de minister wil dat Martens orde op zaken gaat stellen. Dat is hard nodig, want er is sprake van een situatie van wanorde. En volgens hem is Martens daarvoor de juiste man op de juiste plaats. Strenge boetes voor lachgas. We hadden bij de uitzending voor Kerstmis al aangegeven dat lachgas, het verkopen en het gebruik daarvan verboden wordt op Curaçao. En het recreatief gebruik van lachgas heeft voornamelijk te maken met gezondheids- en veiligheidsrisico's. Maar de minister liet weten dat er gecontroleerd gaat worden, dat er strenge straffen zijn, dat het gebruik van lachgas op feestlocaties, concerten en ook in horecagelegenheden wordt aangepakt. En dat mensen goed op de hoogte moeten zijn van het feit dat het verboden is.
Er kunnen straffen en boetes worden opgelegd voor mensen die het gebruiken, maar zeker die het beschikbaar stellen of verkopen. Dan zijn de verkooppunten van vuurwerk gecontroleerd. Nou, dat is belangrijk, want vanaf 27 december kan er vuurwerk worden gekocht op Curaçao. Alle verkooppunten zijn gecontroleerd en er is niks verkeerds gevonden. Dan heeft het vooral te maken met de veiligheid waarmee de vuurwerk is opgeslagen. Dat die niet in contact kunnen komen met vuur en dergelijke. En dat ze ook niet gestolen kunnen worden natuurlijk. Functionaris van BAP verhindert werk van de pers. Dat heeft te maken met die controles. Want bij een van de controles afgelopen dagen was een fotograaf van de Extra aanwezig. Die stond te wachten tot een van de verkooppunten gefotografeerd kon worden. En een functionaris van de BAP, dat is de Belastingaccountantsbureau, maakte hem het werk onmogelijk. Probeerde hem het werk te verhinderen door uit te schelden, te bedreigen. Terwijl er een kind en een vrouw van de fotograaf in de auto zat. Het was een hele ongemakkelijke en gevaarlijke situatie. En er is ook eerder sprake geweest van zo'n situatie. Op 28 november zette de man collega's op tegen fotografen. Hij heeft een hekel aan de media. Toen is hij door zijn chef aangesproken. En de Extra hoopt nu dat dat weer gaat gebeuren. Omdat het sprake is van een ongewenste situatie als pers tegen wordt gehouden in gewoon het verrichten van hun werkzaamheden. En er is niks mis met het fotograferen van zaken die gecontroleerd worden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De kerstboodschap van de gouverneur Lucille George Wout, dat vond afgelopen dagen plaats. De kersttoespraak wordt uitgezonden, is ook live op televisie te zien, maar ook op YouTube en dergelijke. En in de toespraak gaf ze onder meer de aandacht voor mensen die dat nodig hebben. Want als hoofd van de regering en als koninkrijksorgaan zal ze elke burger binnen de gemeenschap, ongeacht geloof of overtuiging, bij de gemeenschap willen betrekken. De kerstperiode is wat haar betreft een periode om de balans op te maken. In voorgaande kerstboodschappen richten ze zich op verschillende groepen. Nu richten ze zich voor de hele samenleving in het geheel. En kijk naar het volgende fragment daarover. E aqui, me nota dirigindo mi mensaje de Páscoa na grupo em particular, sino na Bossotur. Pasobra e mensaje ta universal, que decir, basar riba es un bíblico. Esta fe, esperanza y amor. El mensaje aquí no está apropiado solamente para sobra ave nos te celebrar Pascua junto, sino también para sobra fe, esperanza y amor. Ta e tres valor nan humano como ta desea bosutur na abundancia. Querer, o sea, tem fé. Tem fé y confía en un poder superior. Mantener fe de nos reino y de comunidad de Curaçao y ten confianza nos un den otro.
bosso tour. Cada di bosso tem bosso proprio talento e dom nang que é necessário para assim que nós do Chicosau ta florescer. Sigue querer nang e usa o talento nang e. Maneira e atleta nang caribenho ahasi durante o Wegenang Olímpico de Verano na Paris e aya aqui está com atuação nang que logra resultado nang excelente e incluso uma medalha de ouro olímpico. Frente contra tempo enorme também, e atleta nang aqui bom motivar a seguir querer de na mes. E é aqui com frequência a resultado em prestação excepcional. A comunidade de fé na Cossau está uma totalidade colorido de qual nos porta orgulhoso. Quero dizer e proteger a comunidade, pero oferecer também espaço para características que é único esta eigenheid. Reconhecer a força e o talento. Sigue trana bo mes, incluso ora cos no canabon of ora taparse ko bo feta lagabo na kaya. Het is dus een fragment van de hele toespraak, die kunt u zelf nazien. Ze put moed en hoop uit de rijke opbrengst van leerlingen die bij de viering van het 70-jaar statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden waren. Ze put moed uit de toekomst van het Koninkrijk. Ze heeft ter ere van het 70-jarige viering van het statuut met leerlingen gesproken. Maar ze kijkt ook naar de sporters die voor het eerst een gouden medaille naar Curaçao hebben gebracht. Er waren heel veel positieve zaken waar ze aandacht aan wil blijven besteden. En ze zegt tegen de mensen om de hoop niet te verliezen. En wat ik zelf mooi vond is dat ze aan het eind van de toespraak terugging naar een gedicht dat Anton van Duinkerke in 1955 heeft gemaakt toen hij op uitnodiging op de Nederlandse Antillen was. En hij dichtte toen: het allerdiepst op Curaçao treft mij de taal, de gang, de lach, de ongedwongen oogopslag van iedere man en elke vrouw. Mooie woorden van de gouverneur. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Surinaamse oud-president Desi Bouterse is met kerst overleden. Zijn stoffelijk overschot is in beslag genomen voor onderzoek. En het is met het overlijden van de oud-legerleider niet rustiger geworden, omdat er nog steeds complottheorieën de ronde doen. Hij was al meer dan een jaar voortvluchtig, in de zin dat hij zich had moeten melden vorig jaar, voor het eind van het jaar, voor een uitzitten van een lange gevangenisstraf. Dat deed hij niet. En nu lijkt hij op een schuiladres na een kort ziekbed te zijn overleden. Maar zijn lichaam is ergens afgegeven. Volgens sommige mensen zit er meer achter. De politie heeft in ieder geval het lichaam dus opgevraagd om het onderzoek te doen. Er zijn ook al condolences geweest vanuit Suriname natuurlijk. En nu wordt er gekeken wat er gaat gebeuren met de begrafenis van Bouterse. Want die is veroordeeld voor de moorden in 1981, de zogenaamde decembermoorden. Dat was een heel lang proces. In de tussentijd is hij ook nog president geweest. Hij was natuurlijk legerleider. En er zijn volgens veel mensen in Suriname twee kanten. Er zijn mensen die hem steunen en er zijn mensen die hem helemaal niet steunen. En wat er nu gaat gebeuren na het overlijden van Bouterse is natuurlijk onzeker. De Telegraaf schrijft vandaag over de angst voor een anti-Nederlands protest tijdens de begrafenis van Bouterse. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En we zijn snel weer terug met meer nieuws. Ik hoop u dan weer te zien. Tot ziens. Dag.